Lieve mensen, hier zijn we vanavond bij elkaar op Goede Vrijdag. Fijn dat we verbonden zijn met elkaar, met jullie thuis en met hier in de kerk Jan die de camera bedient en Atti die hier als ouderling aanwezig is. Goede Vrijdag, in deze stille week. We hebben zo in deze week verschillende verhalen gehoord, met de tekenen erbij. We zijn op Palmzondag begonnen met de rode draad van de liefde. Jezus' liefde die tot het uiterste zal gaan. Van die dag dat de mensen Hosanna riepen, tot aan de dag dat ze roepen, kruisig hem. Liefde die tot het uiterste gaat. En we hebben het verhaal gelezen van de zalving, de vrouw die Jezus zalft, vreugde en verdriet die bijeenkomen als de voor- en de achterkant van de liefde. En we hebben gehoord van Judas die teleurgesteld was en die niet meer mee wilde doen. En die Jezus voor geld heeft uitgeleverd. En we hebben gehoord over Petrus. Petrus die zo vol enthousiasme Jezus was gevolgd, maar uiteindelijk niet meer durfde. En bezwoer, ik hoor hier niet bij, ik ken hem niet. Totdat de haan kraaide. Gisteravond hebben wij het brood en de beker gedeeld. Zoals Jezus deed bij het laatste avondmaal, de Paschamaaltijd. En dat Jezus zei, zo geef ik mijn lichaam en bloed voor jullie. Voor jullie leven, voor jullie vrijheid. En nu Goede Vrijdag, de omgekeerde wereld is het thema van deze viering. Alles is omgekeerd deze dag. Het licht van de wereld wordt gedoofd. Het geliefde kind van God vermoord. Maar juist in de diepte van de dood wordt het nieuwe leven geboren. Het graan sterft om nieuw leven voort te brengen. Het graan dat in de aarde gaat. Zo gaat de liefde van Christus tot het uiterste. Wij luisteren nu naar een lied. Leer mij, o Heer, uw lijden recht betrachten.
Wij lezen nu uit het evangelie van Marcus over het lijden en sterven van onze Heer. De soldaten leidden hem weg, het paleis, dat wil zeggen het praetorium in, en riepen de hele cohort bijeen. Ze trokken hem een purperen gewaad aan, vlochten een kroon van doorntakken en zetten hem die op. Daarna brachten ze hem hulde met de woorden: "Gegroet, koning van de Joden." Ze sloegen hem met een rietstok tegen het hoofd en bespuwden hem en bogen onderdanig voor hem. Nadat ze hem zo hadden bespot, trokken ze hem het purperen gewaad uit en deden hem zijn kleren weer aan. En toen brachten ze hem naar buiten om hem te kruisigen. Ze dwongen een voorbijganger die net de stad binnenkwam, Simon van Cyrene, de vader van Alexander en Rufus, om het kruis te dragen. Ze brachten hem naar Golgotha, wat in onze taal schedelplaats betekent. Ze wilden hem met mirre vermengde wijn geven, maar hij nam die niet aan. En ze kruisigden hem en verdeelden zijn kleren onder elkaar. Ze dobbelden erom wie wat zou krijgen. Het was in het 3e uur na zonsopgang toen ze hem kruisigden. Het opschrift met de aanklacht tegen hem luidde: "De koning van de Joden." Samen met hem kruisigden ze 2 misdadigers, de een rechts van hem, de ander links. De voorbijgangers keken hoofdschuddend toe en dreven de spot met hem. "Ach, kijk nu toch eens. Jij die de tempel afbreekt en in 3 dagen weer opbouwt, red jezelf toch door van het kruis af te komen." Ook de hoge priesters en de schriftgeleerden maakten onder elkaar zulke spottende opmerkingen. Anderen heeft hij gered, maar zichzelf redden kan hij niet. Laat die Messias, die koning van Israël, nu van het kruis afkomen. Als we dat zien, zullen we geloven. Ook de 2 andere gekruisigden beschimpten hem. Op het middaguur viel er een duisternis over het hele land, die 3 uur aanhield. Aan het einde daarvan, in het 9e uur, riep Jezus met luide stem: "Eloi, Eloi, lema sabachthani," wat in onze taal betekent: mijn God, waarom hebt u mij verlaten?" En toen de omstanders dat hoorden, zeiden enkele van hen: "Hoor, hij roept Elia." Iemand ging snel een spons halen, doordrenkte die met zure wijn, stak de spons op een stok en probeerde hem te laten drinken, terwijl hij zei: "Laten we eens kijken of Elia komt om hem eraf te halen." Maar Jezus slaakte een luide kreet en blies de laatste adem uit. En het voorhangsel van de tempel scheurde van boven tot onder in 2. En toen de centurio, die recht tegenover hem stond, hem zo zijn laatste adem zag uitblazen, zei hij: "Werkelijk, deze mens was Gods zoon."
Wij luisteren nu naar een lied en wij overwegen dit grote gebeuren. Jezus die gestorven is om ons leven. Wij willen nu met elkaar bidden en danken. Wij willen onze voorbeden uitspreken. En we kunnen niet namen noemen, niet alles hier zeggen, omdat ook alles op internet komt. Maar Atti draagt een schaal met de gebeden van de gemeente, zodat die ook in ons midden zijn. Laten wij bidden. Heer, wij danken u om deze omkeer, dat u de dood ingaat om ons het leven te brengen. Dat u de haat en de hoon en de spot draagt om ons vrede en goedheid te brengen. Dat u het diepste duister ingaat om ons licht en leven te brengen. En zo brengen wij vanavond alles bij u. Al onze gebeden. Ieder die wij in ons hart meedragen. Wij bidden voor elkaar. Voor de mensen in onze dorpen. Voor al uw mensenkinderen in deze wereld. Wij denken aan de kinderen in Griekenland, in vluchtelingenkampen. Wij denken aan de mensen in Myanmar die met geweld worden aangevallen.
Zoveel mensen die moeten leven met geweld, vervolging, haat en angst. Heer, wij bidden u dat ook daar omkeer mag komen. Wij bidden, Heer, om vertrouwen, om hoop en liefde in deze wereld. Wij bidden voor regeringen in andere landen en in ons eigen land. Wij bidden om rechtvaardigheid en wijsheid en liefde. Wij bidden God in de stilte van dit moment, wat er in ons hart is. En we besluiten deze viering met het gebed dat Jezus ons heeft gegeven. God van vier en hein us heut.